أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Voor de Ramadan werden aspecten besproken met betrekking tot expedities tijdens het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In dit verband werden incidenten besproken die verband hielden met de slag bij Khaybar. En ik zal hier vandaag ook mee doorgaan. Samen met de vreugdevolle overwinning van Khaybar deed zich in dezelfde dagen nog een andere... En ik zal hier ook vandaag mee doorgaan. Samen met de vreugdevolle overwinning van Khaybar deed zich in dezelfde dagen nog een andere vreugdevolle gelegenheid voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor, waarop hij zei: ik kan niet zeggen of de overwinning van Khaybar mij meer vreugde bracht of deze gelegenheid. En dat was de terugkeer van Hazrat Jafar uit Abyssinië, samen met andere migranten. Zoals wij weten, waren sommige moslims vanwege de onderdrukking van de Mekkanen naar Abyssinië gemigreerd. Waaronder Hazrat Jafar bin Abu Talib, de neef van vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na het verdrag van Hudaybiyah stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr bin Umayya Zamri naar koning Negus met een brief, waarin hij verzocht om alle overgebleven moslimmigranten naar hem in Medina te sturen. Na 14 of 15 jaar van huis te zijn geweest, reisden ze in 2 boten en bereikten Medina. Toen ze vernamen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Khaybar was gereisd, verlangden ze ernaar om hem te ontmoeten. En vertrokken ze zo snel mogelijk naar Khaybar, in plaats van in Medina te blijven. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Jafar zag, stond hij op en omhelsde hem, kuste hem midden op zijn voorhoofd en zei: ik weet niet zeker welke van de 2 gelegenheden mij meer vreugde heeft gebracht, de overwinning van Khaybar of de terugkeer van Jafar. Samen met deze migranten bereikte ook Hazrat Musa Ashari met meer dan 50 leden van zijn stam. De naam van Hazrat Musa Ashari was Abdullah bin Qais en hij behoorde tot de stam van Ashari. Hij kwam met enkele leden van zijn stam naar Mekka en nadat hij de islam had aanvaard, keerde hij terug naar zijn stam. Na een tijdje reisde hij samen met 2 van zijn broers en ongeveer 50 individuen van zijn stam over zee om naar Medina te migreren. Door stormen tijdens de reis strandde hun boot echter op de kust van Abyssinië. Tijdens hun verblijf daar ontmoetten ze Hazrat Jafar en vestigden zich bij hen. Toen Hazrat Jafar zich gereed maakte om naar Medina te vertrekken, vergezelden deze moslims van de stam van Ashari hem. Naast hen sloten zich ook enkele leden van de stam van Doos bij hen aan. Onder hen bevonden zich Hazrat Abu Huraira, Tufail bin Amr en zijn kameraden. Ook enkele mensen van de stam Ashia sloten zich bij hen aan.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf al deze nieuwkomers ook iets van de buit van Khaybar. Verdere details met betrekking tot de verheven rang van de mensen van de boot zijn als volgt vastgelegd. Hazrat Jafar en de andere moslims die hem vergezelden, reisden per boot en bereikten Medina op deze manier. Hierdoor werden ze Ashabu Safina, namelijk mensen van de boot genoemd. Toen zij in Medina aankwamen, waren er al 15 jaar verstreken en de Muhajir-moslims hadden al aan verschillende gevechten deelgenomen en waren hen voorgegaan in de migratie. Hierdoor lijkt het erop dat er een sentiment onder hen is ontstaan, dat ze superieur waren aan de anderen. Dit wil zeggen, de migranten uit Mekka die met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Medina migreerden, waren superieur aan degenen die eerder naar Abyssinië waren gemigreerd. Bij één gelegenheid ging Hazrat Asma bint Umais, de vrouw van Hazrat Jafar, op bezoek bij de moeder van de gelovigen, Hazrat Hafsa. Hazrat Umar kwam ook en vroeg, wie is deze dame? Hazrat Hafsa antwoordde, zij is Asma bint Umais. Hazrat Umar begon te zeggen, degene uit Abyssinië, degene die de reis over de zee ondernam. Hazrat Asma zei ja. Hierop zei Hazrat Umar, wij zijn je voorgegaan in de migratie naar Medina. En daarom zijn wij dichter bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dan jij. Toen Hazrat Asma dit hoorde, zei ze met verdriet en woede, bij Allah, dit kan nooit gebeuren. Jullie zouden allemaal bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam blijven. Hij zou de hongerigen onder jullie voeden en de onwetenden onder jullie leiden, terwijl wij ver van ons thuisland waren, in een vreemd, ver en vijandig land. Wij werden getroffen met verschillende angsten en gevaren. We hebben al deze beproevingen enkel en alleen ter wille van Allah en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, verdragen. Ze vervolgde bij God, ik zal niets eten totdat ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover heb gevraagd. Ik zal alleen zeggen wat jij zei, niets meer en niets minder. Ik zal de hele zaak uitleggen. Ze ging dus naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vertelde hem het hele gesprek. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, ze hebben niet meer rechten dan jullie. Voor hem en zijn metgezellen is er één migratie, maar voor jullie. Dit wil zeggen, voor de mensen van de boot die naar Abyssinië migreerden, zijn er 2 migraties. Op deze manier troostte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar en verdween haar verdriet. Toen Hazrat Asma dit hoorde, deelde zij deze glorieuze en verrukkelijke onderscheiding met haar medemigranten. Hazrat Asma vertelde later, de mensen die naar Abyssinië waren gemigreerd, kwamen in groepen naar mij toe en luisterden vol verlangen naar deze gezegende uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Niets anders ter wereld bracht hen meer vreugde. Nog was er iets eervollers voor hen dan deze uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze stelt dat sommigen steeds weer terugkwamen, alleen maar om deze woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te horen. Er wordt hier ook melding gemaakt van een Abyssijnse slaaf die de islam had geaccepteerd en later als martelaar stierf. Er wordt overgeleverd dat Yasar, een Abyssijnse slaaf van een man uit Khaybar, gewoonlijk de kudde van zijn meester liet grazen. Toen hij zag dat de mensen van Khaybar wapens oppakten om tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vechten, vroeg hij de mensen van Khaybar, wat zijn jullie bedoelingen? Zij antwoordden, wij zullen deze man die zichzelf een profeet noemt, bevechten. Op dat moment vond de vermelding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een plek in zijn hart. Dat wil zeggen, deze uitspraak nestelde zich diep in zijn hart. Dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een verheven positie had en aangezien hij beweerde een profeet te zijn, er iets bijzonders moest zijn. Vervolgens nam hij zijn kudde en vertrok om ze te laten grazen. De moslims namen hem gevangen en brachten hem naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Volgens een andere overlevering die meer details geeft, bracht de slaaf zelf de geiten naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak tot hem. De man vroeg, waar roept u mij toe? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, ik roep je op tot de islam.
dat je getuigt dat er geen God is dan Allah en dat ik zijn boodschapper ben en dat je niemand anders dan Allah aanbidt. De man vroeg toen, en als ik hiervan getuig en in Allah geloof, wat zal ik dan ontvangen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, als je gelooft, dan zal het paradijs voor jou zijn. Hierop aanvaardde de slaaf de islam en zei, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, ik ben inderdaad een man met een donkere huidskleur en een onaantrekkelijk gezicht. Ik heb een vieze geur en ik ben niet rijk. Als ik voor deze zaak vecht en word gedood, zal ik dan nog steeds het paradijs binnengaan? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, ja, je zult het paradijs binnengaan. De Abyssijnse slaaf zei toen, o boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, deze geiten zijn aan mij toevertrouwd. Wat moet ik ermee doen? De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, antwoordde, neem ze uit het legerkamp en laat ze achter op een open vlakte. Voorwaar, Allah de Almachtige zal het vertrouwen namens jou vervullen. Dit betekent dat ze hun bestemming zouden bereiken. Nu degenen die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschuldigen van het voeren van oorlogen voor oorlogsbuit, en dit bezwaar wordt specifiek gemaakt met betrekking tot Khaybar, dat deze onderdrukking plaatsvond om op onrechtmatige wijze de rijkdommen van de Joden in beslag te nemen. Als dit waar zou zijn, dan zou kudde geiten van de vijand midden in een oorlog, in combinatie met de honger van de metgezellen in Khaybar, dat ze vermoeid waren en dat er niets te eten was, betekenen dat deze geiten gratis oorlogsbuit zouden zijn en dat zij daar gebruik van konden maken. Echter, zelfs tijdens een oorlogstoestand gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het bevel dat de geiten teruggegeven zouden worden om recht te doen aan het vertrouwen. En dus deed hij wat hem was opgedragen. De geiten werden verzameld, geleid door een herder die hen meenam tot ze bij hun eigenaar aankwamen. Toen kwam de slaaf naar voren en mengde zich in het heetst van de strijd, totdat hij door een pijl werd getroffen en werd gemarteld. Dit gebeurde ondanks dat hij nog geen enkele prostratie had gedaan. Hij was pas recent moslim geworden en was nog niet eens begonnen met zijn dagelijkse gebeden. De moslims hadden hem gewoon meegenomen in het leger. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam de metgezellen opdracht gaf hem een groep toe te wijzen, plaatste zij hem bij de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Anas vertelt dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam naar de Abyssijnse slaaf kwam en hij werd gemarteld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, Allah heeft je gezicht mooi gemaakt en je lichaamsgeur veranderd in een aangename geur en je rijkdom vermenigvuldigd. Hij bad voor hem en verkondigde dat de Almachtige God de man toegang tot het paradijs had verleend. Hazrat Muslim Maud heeft dit incident ook als volgt vermeld. In de dagen van de expeditie van Khaybar bekeerde de herder van een Joodse leider zich tot de islam. Nadat hij moslim was geworden, benaderde hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik kan niet meer naar deze mensen terugkeren, maar ik heb nog steeds deze geiten die toebehoren aan de Joodse leider, die aan mij zijn toevertrouwd. Wat moet ik ermee doen? De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam gaf de opdracht, stuur de geiten in de richting van het fort en geef ze gewoon een zetje. God de Almachtige zal ze terugbrengen naar hun eigenaren. De man deed dit en de geiten gingen naar het fort, waarna de bewoners van het fort hen binnennamen. Ter gelegenheid van Khaybar wordt de melding gemaakt van een aantal jurisprudentiële kwesties die naar voren kwamen. Hazrat Abdullah bin Umar vertelt dat op de dag van Khaybar het eten van het vlees van gedomesticeerde ezels verboden was. Op dezelfde manier vermeldt een overlevering op gezag van Hazrat Ali dat op de dag van Khaybar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aankondigde dat de praktijk van mutah en het nuttigen van gedomesticeerd ezelsvlees hierbij onwettig was. Er wordt ook melding gemaakt van het feit dat de mensen van Fadak vrede sloten met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadak is een plaats die 6 nachten reizen van Medina ligt, vlakbij Khaybar. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam naar Khaybar vertrok en er bijna was, stuurde hij Muhayyasa bin Mas'ud naar Fadak en zij nodig hen uit tot de islam en waarschuwen hen dat ze ook aangevallen kunnen worden aangezien ze ook betrokken waren bij het plegen van onheil en op verschillende manieren de moslims opjutten en hen kwaad berokkenen. Zo bracht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over dat ook zij aangevallen konden worden, net zoals Khaybar werd aangevallen.
Hazrat Muhayyisa vertelt dat hij naar deze mensen ging en 2 dagen bij hen verbleef, maar zij bleven de zaak uitstellen, zeggende dat de Joden in Khyber beschikken over een leger van 10.000 soldaten met vooraanstaande mensen, zoals Amir, Yasir, Haris en de leider van de Joden Marhab onder hen. We denken niet dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam in staat zal zijn hen te verslaan. Hazrat Muhayyisa vertelt, toen ik hun ondeugendheid en koppigheid zag, wilde ik terugkeren. Toen stelden de mensen van deze stam voor dat ze een groep met hem mee zouden sturen om een boodschap van vrede over te brengen, denkend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet werkelijk de overwinnaar zal worden bij Khyber. Ze hebben mogelijk ingestemd met dit vredesverdrag. Maar ze geloofden niet echt dat Khyber veroverd zou worden. En zo gingen ze op deze manier door en probeerden ze de zaak uit te stellen door te zeggen dat ze een groep zouden sturen, totdat enkele mensen naar hen toe kwamen en hen informeerden. Dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam het fort van Naim had veroverd, waarop de mensen van Fadak bang werden en een delegatie stuurde onder leiding van een van hun leiders, genaamd Noon bin Yusha, naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze delegatie verscheen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verzocht om verzoening in ruil voor de garantie dat hun leven gespaard zal blijven en dat zij Fadak veilig mogen verlaten met al hun bezittingen en rijkdom. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam accepteerde hun verzoek. Eén overlevering vermeldt ook dat deze mensen verzoening zochten, op voorwaarde dat ze de helft van hun land zouden behouden, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de andere helft zou krijgen. Omdat dit land zonder enige oorlogsvoering werd verkregen, viel het onder de categorie oorlogsbuit, bekend als vij. En dus besteedde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geld uit het inkomen dat Fadak genereerde. Over de oorlogsbuit van Khyber en de verdeling ervan is er een overlevering. Hazrat Abu Huraira vertelt, wij vergezelden de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam richting Khyber en de oorlogsbuit bevatte geen goud of zilver. In plaats daarvan verwierven we alleen kamelen, vee en tuinen. Een andere overlevering vermeldt dat de buit bestond uit geld, kleding en andere voorwerpen. Uit de details blijkt dat slechts enkele forten een buit opleverden, van 1000 speren, 400 zwaarden en 500 bogen. Bushair bin Yasar vertelt dat de boodschapper van Allah verdeelde de oorlogsbuit ter gelegenheid van Khyber in 36 delen. De helft daarvan, dat wil zeggen 18 delen, werd veiliggesteld voor de moslims. En elke deel bevatte nog eens 100 delen, wat betekent dat er in totaal 1800 delen waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had ook een deel van het aandeel. Dat wil zeggen, het deel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gelijk aan het bedrag dat andere mensen ontvingen. Volgens een overlevering zou de cavalerie 3 aandelen ontvangen en de infanterie zou ieder 1 deel ontvangen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde vervolgens de resterende helft opzij voor toekomstige behoeften, situaties of noodgevallen waarmee moslims te maken kunnen krijgen. Dit ging in het reservefonds en dit waren de eigendommen en bezittingen die verband hielden met de forten Wati, Katiba en Sulalim. Volgens een overlevering omvatten de aandelen van Katiba de gunst in de weg van Allah de Almachtige, het deel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, evenals dat van zijn verwanten, zijn vrouwen, wezen en de armen. Het omvatte ook aandelen voor die mensen die als gezanten werkten tussen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de mensen van Fadak, waaronder Muhayyisa bin Mas'ud. De profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem 30 wassek gerst en 30 wassek dadels. 1 wassek is gelijk aan 60 sa en 1 sa is ongeveer 2,5 kilogram. Als ruwe schatting komt dit neer op 4500 kilogram gerst en 4500 kilogram dadels. De oorlogsbuit die uit Khyber werd verkregen, werd over het algemeen verdeeld onder de mensen die aanwezig waren tijdens het verdrag van Hudaybiyah. Als uitzondering werd aan Hazrat Jabir bin Abdullah bin Amr een aandeel toegekend.
Op dezelfde manier werden de immigranten die uit Abyssinië waren teruggekeerd, Hazrat Abu Huraira en enkele anderen ook een deel gegeven. Volgens een overlevering wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de khums, wapens en kleding enzovoort kocht. En dit aan de leden van zijn huishouden gaf en ook aan de Banu Muttalib. और इससे अहले बैत को देते और बनु मुत्तलिब Hij gaf onder meer geld aan wezen, vrouwen en armen. Ibn Ishaq schrijft dat de mensen die waren aangesteld om toezicht te houden op de distributie, Jabbar bin Sakhr Ansari, die tot de Banu Salma-stam behoorde, en Zaid bin Sabit waren die tot de Banu Najjar behoorden. और जैद बिन साबित Zij zouden de aandelen berekenen en dien overeenkomstig verdelen. Ibn Sa'd schrijft dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht gaf om de oorlogspuit te verzamelen en zo werd deze verzameld. Farwa bin Bayazi werd aangesteld om toezicht te houden op de distributie en Hazrat Zaid bin Sabit kreeg de taak om de administratie bij te houden. Hazrat Abdullah bin Mughaffal vertelt: हज़रत अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल Ik vond een kleine zak. In een overlevering wordt vermeld dat deze zak vol vet zat. Ik zei tegen mezelf dat ik dit aan niemand zou geven. Ik liep langs de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, maar voelde me verlegen, dus stopte ik het onder mijn oksel en ging naar de plaats waar mijn kameraden waren en verborg het. Onderweg ontmoette ik degene die was aangesteld om toezicht te houden op de buit. Hij hield een hoekje ervan vast en zei: breng dat hier, wij zullen het verdelen. Ik zei: absoluut niet. Bij God, ik zal je dit nooit geven. Toen begon hij de tas van mij af te pakken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag dit en begon te glimlachen. Hij zei tegen degene die toezicht hield op de buit: laat hem gaan. En dus liet hij mij gaan. Daarna pakte ik mijn spullen en ging naar mijn kameraden. We aten er toen van. Dit was de vriendelijke behandeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam jegens zijn metgezellen en zei: als hij iets heeft genomen, laat hem dan gaan. Ibn Ishaq vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gedomesticeerde kippen en andere dieren aan Ibn Lukaym gaf. Met andere woorden, alles werd daar verdeeld. Ook de vrouwen die deel uitmaakten van de slag bij Khaybar kregen een deel. Ibn Ishaq schrijft dat er bij de slag bij Khaybar ook moslimvrouwen aanwezig waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hen een deel van de buit, die zonder strijd was verkregen. Maar zij kregen geen deel van de buit die na een gevecht werd verkregen. तो आपने उनको माल फ़ै में से कुछ अता फरमाया अलबत्ता माल गनीमत में Een vrouw uit Banu Ghafar zegt: een paar van onze vrouwen gingen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden: o boodschapper van Allah, wij willen u vergezellen. Dit was toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Khaybar vertrok. De vrouwen zeiden: wij zullen de gewonden verzorgen en de moslims helpen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ga verder met de zegeningen van Allah de Almachtige. Jullie kunnen met ons meegaan. Zo gingen wij met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mee. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de overwinning behaalde in Khaybar, schonk hij ons een deel van de buit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam een ketting en deed die om mijn nek. De verteller zegt: bij God, die ketting heb ik altijd om mijn nek. वसल्लम ने एक हार पकड़ा और मेरी गर्दन में पहनाया रिवायत करने वाली कहती हैं Ik doe het geen seconde af. हर वक्त मेरे साथ यानी गर्दन में आवेदन रहता है मैं एक Deze vrouwelijke metgezel liet toen in haar testament vastleggen dat de ketting met haar begraven moest worden en dat de knoop die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gelegd door niemand geopend mocht worden. De naam van deze vrouw uit de Banu Ghafar is opgetekend als Umayya bint Qais Abu Salt. खुले कबीला बनु गफार की इस औरत का नाम उमैया बिनत कैस अबू सल्त का Hazrat Abdullah bin Unais vertelt: ik vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Khaybar. Mijn vrouw was er ook bij en zij was zwanger. Ons kind werd geboren tijdens deze expeditie. Toen ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam informeerde, zei hij: doe wat dadels in water en wanneer ze goed doorweekt zijn, geef haar het water om te drinken. Dit wil zeggen het extract van de dadels te drinken माया इसके लिए खजूरें भिगो दो और जब वो अच्छी तरह तर हो जाएं तो उनको पीने का हुक्म करो die in het water waren geweekt. Ik deed wat mij werd gezegd, waardoor ze geen pijn of zwakte ervoer. वो उसको पिलाओ मैंने ऐसा किया Die plaatsvindt tijdens de bevalling. Toen Khaybar veroverd werd, ontvingen ze geen deel van de buit, maar vrouwen kregen een deel van de buit van de vee. Dit wil zeggen van de buit die ze bij Fadak ontvingen. Mijn vrouw ontving een deel en ook mijn kind, dat tijdens deze expeditie werd geboren. Er wordt ook melding gemaakt van het teruggeven van de perkamenten van de Torah aan de Joden. यहाँ तो रात के सहीफे
Er wordt vermeld dat toen de buit uit de verschillende forten werd verzameld, sommige perkamenten van de Torah ook erbij zaten. De Joden vroegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of ze teruggegeven konden worden. En dus beval de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de veilige terugkeer van die perkamenten. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाहिफाजत Waarop de Torah werd geschreven. De religieuze tolerantie en zijn drang om de religieuze gevoelens van anderen te respecteren waren uitzonderlijk. Hij gaf zelfs opdracht dat de Torah veilig aan hen teruggegeven moest worden. Het was niet het geval zoals vandaag de dag, waar mensen uit vijandigheid tegenover moslims de Koran verbranden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam leerde dat de perkamenten veilig bewaard moesten worden en dat ze teruggegeven moesten worden. उनको महफूज रखो और उनको वापस Op de terugweg van Khaybar wordt de slag bij Wadi al-Qura vermeld. Nadat hij Khaybar had veroverd, bleef de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar enkele dagen. Vervolgens vertrok hij samen met het moslimleger naar huis. चंद दिन वहाँ क़याम किया फिर आप इस्लामी लश्कर के साथ वापसी के लिए रवाना हुए Toen hij in Wadi al-Qura enkele Joden tegenkwam, dit was de naam van een vallei waar zich tussen Temma en Khaybar veel nederzettingen bevonden. Vroeger woonden hier de mensen van Aad en Samud. Dit zijn twee stammen die in de heilige Koran worden genoemd. Deze stammen leefden hier. Voor de komst van de islam vestigden de Joden zich hier. Ze boekten vooruitgang op het gebied van landbouw en irrigatie en het werd een centrum voor de Joden. रात और आबरसानी को बहुत तरक्की दी और यहूद का ये एक मरकज़ बन गया Bij deze gelegenheid is er een overlevering van Hazrat Abu Huraira. Hij vertelt, we veroverden Khaybar en kwamen toen samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Wadi al-Qura. Hij had een slaaf bij zich die Midam heette, die de Banu Zabab hem als geschenk had gegeven. Tijdens deze tijd was hij bezig met het afnemen van het zadel van de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, toen een pijl, afgevuurd door een onbekende persoon, op hem afkwam en hem trof, waardoor hij stierf. De mensen begonnen te zeggen dat hij gezegend was, dat hij het martelaarschap had bereikt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, nee, bij hem in wiens handen mijn leven is. De mantel die hij uit de oorlogspuit van Khaybar nam voordat deze aan hem werd toegewezen, is een vuurkraag om zijn nek geworden. Met andere woorden, hij had die mantel gestolen toen de oorlogspuit werd verzameld. Een persoon hoorde deze gevaarlijke uitspraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. यानी वो चादर मालिक ने मुझे इकट्ठा हो रहा था उसमें चुरा ली थी उसने En beseffend dat die andere persoon op weg was naar het helle vuur vanwege de mantel, bracht hij een schoenveter naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei, dit is wat ik had genomen. Ik had het ook genomen voordat het werd verdeeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, of het nu 1 of 2 veters zijn. Het zal het middel zijn om iemand in het vuur te slepen, zelfs als er iets kleins wordt gestolen. Het zal het strafmiddel voor die persoon worden. चोरी की है तो वो तुम्हें सजा का बायस बनेगी तुम्हारे लिए Niettemin zijn de verdere details van deze strijd als volgt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde de rijen van de metgezellen op voor de strijd. Hij gaf 1 vlag aan Hazrat Sa'd bin Ubadah, 1 aan Hazrat Hubab bin al-Munzir, 1 aan Hazrat Sahl bin Hunayf en 1 aan Hazrat Abbad bin Bishr. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nodigde de Joden toen uit om de islam te accepteren en informeerde hen dat als zij de islam zouden aanvaarden, hun levens en hun rijkdom veilig zouden zijn en hun zaak aan Allah zou worden toevertrouwd. De Joden verwierpen dit echter en begonnen zich voor te bereiden op de strijd. Een Joodse man stapte naar voren voor een duel en werd gedood door Hazrat Zubair. Toen stapte er een andere Joodse man naar voren en werd gedood door Hazrat Ali. Een andere stapte naar voren en werd gedood door Hazrat Abu Dujana. अली ने उसे कत्ल कर दिया इसके बाद एक यहूदी निकला तो हजरत अबू दुजाना De strijd duurde voort tot het donker werd en in totaal werden 11 Joodse mannen gedood. Toen de volgende dag aanbrak, voordat de zon opkwam, gaven de Joden zich over en veroverden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vallei van Qura. Allah de Almachtige schonk de rijkdom van de Joden als oorlogsbuit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moslims ontvingen er veel rijkdom en voorzieningen uit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verdeelde de oorlogsbuit onder de moslims in de vallei van de Qura en vertrouwde de landen en boomgaarden aan de Joden toe en stelde hen aan als beheerders. Net zoals hij de Joden van Khaybar tot beheerders van hun land had gemaakt, door te zeggen, jullie mogen het voor jezelf behouden.
Blijf hieruit verdienen en draag het rechtmatige deel bij. Allama Balazuri stelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amr ibn Sa'id bin As tot gouverneur benoemde van de vallei van Qura. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef 4 dagen in de vallei van Qura en keerde daarna terug naar Medina. Verdere details hierover zullen inshallah in de toekomst worden vermeld. Op dit moment zal ik enkele overleden personen noemen en inshallah zal ik hun begrafenisgebeden in absentie leiden na het gebed. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Maulana Muhammad Karimuddin Shahid Sahib, die de sadr van de Sadr Anjuman Ahmadiyya Qadian was. Hij overleed onlangs in de maand Ramadan op 87-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was ook een Musi. Zijn vader was tot de Ahmadiyya-gemeenschap toegetreden door de beit af te leggen. En hij werkte in verschillende particuliere banen op verschillende locaties. Ze woonden in een dorp waar geen goede onderwijsvoorzieningen beschikbaar waren. Daarom stuurde Seyyed Muhammad Muhyiddin Sahib uit Chentakunta, Hyderabad, Calcutta, Karimuddin Sahib naar Qadian om onderwijs te ontvangen. In 1954 schreef hij zich in bij Madrasa Ahmadiyya voor zijn studies en in 1957 studeerde hij af. Vervolgens bereidde hij zich voor op het Maulvi Fazil-examen en slaagde in 1960 aan de Punjab Universiteit in Chandigarh. Later vervolgde hij zijn opleiding in Rabwa, waar hij 2 jaar aan de Jamia Ahmadiyya studeerde en zijn Shahid-diploma behaalde. Zo werd hij de eerste missionaris in India die de Shahid-diploma behaalde. Hij had veel mogelijkheden om in Qadian te dienen en gedurende deze periode werd hij aangesteld als lid van de Sadr Anjuman Ahmadiyya Qadian als alim. En diende als lid tot 2021. Hij kreeg ook de kans om te dienen als Additional Nazim Irshad Waqf Jadid Beroun en als Sadr Amumi en als Sadr Majlis Waqf Jadid. Bovendien diende hij 2 keer als rector van de Jamia Ahmadiyya. Hij was ook voorzitter van de Qaza Board. En Sadr Majlis Karpudas. In 2021 benoemde ik hem tot Sadr Anjuman Ahmadiyya Qadian en hij vervulde deze rol tot aan zijn overlijden. Inam Ghori Sahib, die Nazriala van Qadian is, zegt dat de overledene een zeer eenvoudig karakter had en met uiterste tevredenheid leefde. Dat was inderdaad het geval, zoals ik zelf ook heb getuigd. De overledene leefde binnen de middelen die hem door de Jamaat werden gegeven en zou nooit schulden aangaan voor onkosten wat hij sterk afkeurde. Hij was uitzonderlijk begaafd in de kunst van het schrijven. Tot het moment dat het computergestuurde zetwerk begon, werd hij toevertrouwd met het schrijven voor de krant Badr en diverse boeken en publicaties van de Jamaat. Hij was ook een uitstekend spreker, schrijver en had de gelegenheid toespraken te houden tijdens Jalsa Qadian en andere Jamaat-evenementen en terbiyat-sessies. Hij had ook lange tijd de gelegenheid om vragen te beantwoorden in de live-uitzending van het Rahe-Huda-programma op MTA vanuit Qadian. Hoewel hij aan een nierziekte leed en zwak werd, bleef hij zijn taken met grote volharding vervullen. Zijn voorbeeld was werkelijk prijzenswaardig. Hij was zelfs voorzitter van de Qadian Jalsa in 2024 en ondanks zijn ziekte en verzwakte gezondheid toonde hij een enorme moed en voorzat het 3-daagse evenement. En inaugureerde hij ook de Jalsa. Hij was eveneens voorzitter van de laatste Shura. Allah de Almachtige gaf hem de gelegenheid om de Jamaat gedurende een periode van 62 jaar te dienen. In de laatste dagen van zijn leven uitte hij vaak tegen zijn familie dat hij geboren was in de maand Ramadan en dat hij ook in de maand Ramadan zou overlijden. Hij overleed op de 27e dag van de gezegende maand Ramadan. Zoals ik heb vermeld, was hij een zeer hardwerkende en nederige man.
देखना कि मेरी वफात भी रमज़ान में होगी। Hij streefde er altijd naar zijn werk zelf te doen, zonder anderen tot last te zijn, en voerde zijn persoonlijke taken ook zelfstandig uit. Hij was een geleerde die door zijn voorbeeld leidde en werkelijk recht deed aan zijn gelofte van Waqf. Mogen Allah de Almachtige zijn rangen verheffen. आलिम बामल इंसान थे। Zijn eerste huwelijk was met Iqbal Begum Sahiba, met wie hij 2 zonen en 2 dochters kreeg. Nadat zij overleed, hertrouwde hij. Zijn kinderen, dochters en schoonzonen hebben allemaal de kans om het geloof te dienen. और उनकी वफात हो गई तो फिर उनकी दूसरी शादी हुई। उनके बच्चे बेटियां दामाद वगैरह सब Mogen Allah de Almachtige de passie voor de dienst aan het geloof in hun toekomstige generaties blijven voortzetten. उनके दीन का जो जज्बा है उनको कायम रखे। De tweede vermelding is van Abdul Rashid Yahya Sahib, die voor zijn pensioen diende als voorzitter van de Kaza-board in Canada. Hij overleed onlangs op 75-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De overledene was ook een Musi. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मरहूम भी मूसी थे। Zijn vader legde na lange discussies, onderzoek en debatten met Maulana Sanaullah Amritsari, Maulana Abul Ala Modudi en Maulana Muhammad Ali Sahib M.E. de bijt af in 1945 op de handen van Hazrat Khalifatul Masih II. Hij was de enige Ahmadi in zijn hele dorp en ondanks de religieuze verschillen hadden de dorpsbewoners veel respect voor hem. Nadat hij zijn BA-diploma had behaald aan het Talimul Islam College in Rabwa, schreef hij zich in bij Jamia Ahmadiyya en wijde zijn leven aan de dienst van het geloof. आपका बेहद एहतराम करते थे। तालीम इस्लाम कॉलेज रब्बा से बीए की डिग्री लेने के बाद जामिया में दाखिला लिया, फिर अपनी ज़िंदगी वक्फ की। Hij trad in 1975 in dienst en werd aanvankelijk op verschillende plaatsen in Pakistan geplaatst. En later diende hij in de Verenigde Staten, Canada en Guatemala en kreeg de kans om te dienen als nationale president en verantwoordelijke missionaris in Zuid-Afrika en als verantwoordelijke missionaris en nationaal voorzitter in Guatemala en Zuid-Korea. Hij was ook vice-directeur van Jamia Ahmadiyya in Canada, waar hij ook Tafsirul Quran वाइस प्रिंसिपल कनाडा की तौफीक मिली। उसके साथ en Ilmul Kalam onderwees. क्लासें भी लिया करते जो तफसीरुल कुरान और इल्मुल कलाम की क्लासें लेते थे, पढ़ाते थे तलबा। In 2017 werd hij benoemd tot voorzitter van de Kaza-board in Canada en vervulde deze functie tot 2023. Tijdens zijn verblijf in Guatemala kreeg hij de gelegenheid om een gesprek te voeren met het spirituele leider van het boeddhisme, de Dalai Lama, en bracht hem de boodschap van de islam over. De overledene laat 3 zonen en 1 dochter achter. Zijn zoon Qasim Rashid Sahib zegt dat zijn vader enorm veel respect had voor de Jamaat en elke kritiek daarop was voor hem volstrekt ondraaglijk. Hij reageerde altijd volledig op elke kritiek die tegen de Nizam-e-Jamaat werd geuit. Nadat hij het hele bezwaar had aangehoord, liet hij de persoon inzien dat hij een fout had gemaakt. Hij zegt, gedurende mijn leven zag ik mijn vader zijn regelmaat in de gezamenlijke gebeden handhaven. Vooral het tahajjud-gebed. Hoe ernstig de ziekte ook was, hij probeerde altijd gezamenlijk te bidden. ज़िंदगी कहते हैं मैंने अपने वालिद को नमाज बा जमात और खुसूसियत से तहज्जुद और का इंतज़ाम करते देखा। बीमारी कितनी Zelfs tijdens zijn laatste ziekte ging hij op dezelfde manier door. Hij heeft zijn ziekte ook met veel geduld en dankbaarheid gedragen en uitte altijd lof aan Allah. Zelfs in zijn laatste jaar, toen zijn ziekte ernstiger werd, को भी इन्होंने आखिरी काफ़ी बीमार हो गए थे आखिरी साल में, लेकिन बड़े सब्र शुक्र से बीमारी गुजारी है अल्हम्दुलिल्लाह ही कहते हैं। zijn advies aan zijn kinderen, dat hij herhaaldelijk noemde, was altijd om verbonden te blijven met Khilafat. तलकीन भी बार बार की अपनी औलाद को खिलाफ से वाबस्ता रहना। और Hij zegt verder, hij moedigde me aan om trots en zonder vrees over de Khilafat te schrijven op sociale media, omdat hij gelooft dat dit de ware oplossing was voor de eenheid van de moslimwereld en de hele mensheid. Hij vervulde zijn belofte van Waqf met de grootste loyaliteit. In de jaren 80 en 90, toen MTA nog niet formeel was begonnen, kopieerde en verspreidde hij persoonlijk de preken van Hazrat Khalifatul Masih IV en Hazrat Khalifatul Masih III. इस दिहाई में खुली मजीर रबे के खुतबात खलीफा साल से खुतबात
binnen 24 tot 48 uur aan de mensen, zodat de boodschap van de Khalifa iedereen bereikte en er een band met de Khalifa werd onderhouden. Zijn neef Mansour Nuruddin Sahib, die ook een missionaris in Rabwa is, zegt: ik heb gezien hoe hij de verantwoordelijkheden van Waqf vervulde, met volledige oprechtheid en loyaliteit, gedurende bijna 53 jaar. Ik zag hem met een onwankelbare toewijding aan Waqf zijn taken als vertegenwoordiger van de Jamaat vervullen. Gehoorzaam en liefdevol jegens de Khalifa van die tijd. Toen hij werd aangesteld bij Jamia Ahmadiyya, bereidde hij zijn lezingen nauwgezet voor, om ervoor te zorgen dat de studenten zouden afstuderen als de beste studenten, zendelingen en predikers. Hij zei altijd dat sinds de Khalifa van die tijd hem de verantwoordelijkheid had toevertrouwd om les te geven op Jamia, hij dit vertrouwen op de beste mogelijke manier moest vervullen. Mirza Muhammad Afzal Sahib merkte ook op dat hij een missionaris was met een zeer beleefd en aangenaam karakter, zeer hardwerkend en toegewijd aan de dienst van de Jamaat. Hij gaf altijd prioriteit aan het werk van de Jamaat en aarzelde nooit om zijn medewerking aan welke taak dan ook aan te bieden. Abdul Noor Abid Sahib zei dat hij ons de uitleg van de Koran leerde. Hij gaf ons les met veel liefde en toewijding en liet ons uitgebreide aantekeningen maken, die hij nauwgezet controleerde. Hij zegt dat deze aantekeningen ons nog steeds van nut zijn. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. De volgende vermelding is van Mirza Imtiaz Ahmed Sahib, Amir van het district Hyderabad Sindh, zoon van Mirza Nazir Ahmed Sahib. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahmadiyyat kwam in zijn familie via zijn grootvader, gerespecteerde Ilmdin Sahib, die de eer had trouw te zweren, eerst via correspondentie en vervolgens persoonlijk, tijdens het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih I, ter gelegenheid van Jalsa Salana in Qadian. Nadat hij zijn bachelordiploma had behaald, startte Mirza Imtiaz Sahib zijn eigen bedrijf, een medische winkel. Door de genade van Allah de Almachtige bleef hij vanaf zijn jeugd tot zijn laatste momenten toegewijd aan het dienen van het geloof. Hij verrichtte regelmatig de Hajjat-gebeden en hielp in het geheim de armen en behoeftigen zonder dat iemand het wist. Zijn zoon schreef dat een Shiïtische vriend uit Sanjarchang tijdens zijn begrafenis opmerkte: ik wist niet hoe ik moest bidden of vasten, nog had ik geen kennis van de islamitische leer en etiket. Het was Imtiaz Sahib die mij leerde hoe ik moest bidden en vasten. Toch worden wij daar tegenwoordig als niet-moslims beschouwd. Na zijn leiding heb ik het gebed nooit meer opgegeven en ben ik regelmatig gaan bidden. Mirza Mashood Sahib, een missionaris, zegt dat Mirza Imtiaz Sahib uitstekende relaties onderhield met lokale Sindhi-landeigenaren, vanwege zijn goede aard, eerlijkheid en hoge morele normen. En zelfs niet-Ahmadis vertrouwden hem hun waardevolle spullen toe. Shahbaz Sahib, een voormalige qaid van het district Hyderabad, beschrijft hem als eerlijk, nederig, zeer empathisch, sterk gehecht aan het Khilafat en een verwente beschermer van de Nizam-e-Jamaat. Hij gaf gratis medicijnen aan patiënten die het zich niet konden veroorloven. Zijn overlijden werd door velen diep betreurd. Die zeiden dat zijn vertrek een leegte in de regio heeft gecreëerd. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. De volgende vermelding is die van de gerespecteerde Al-Hajj Mohammed bin Arbi Sahib uit Algerije, die onlangs op 82-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Oorspronkelijk afkomstig uit Algerije,
woonde hij in Frankrijk. Hij bezocht in 2015 samen met zijn vrouw de Jalsa Salana in het Verenigd Koninkrijk als gast en keerde terug terwijl zij met de genade van Allah de Almachtige de eed van trouw hadden afgelegd. Op de eerste dag van Jalsa ervoer hij een vreemde gehechtheid aan deze plek. Het gevoel alsof hij er al eerder was geweest. Hij vertelde dat hij al jarenlang dromen had over deze plek en de omgeving. De dag voordat hij de eed van trouw aflegde, had hij nog een soortgelijke droom, wat hem en zijn vrouw ertoe aanzette zich aan te sluiten bij de gemeenschap van de beloofde Messias, ﷺ. Tijdens die jalsa waren 35 leden van zijn familie, Ahmadis en niet-Ahmadis, uit Frankrijk aanwezig. 8 van hen volgden zijn voorbeeld en beloofden trouw tijdens de jalsa. Hij streefde er sterk naar om zijn kinderen religieuze waarden bij te brengen, door ze in te schrijven op religieuze scholen om het gebed en de Koranische leer te leren. Zijn kinderen hadden Ahmadiyyat al geaccepteerd voor hem. Ze zeiden dat hun vader hun religieuze leringen had bijgebracht, een diepe liefde voor geloof en gehoorzaamheid in onze harten ingeprent en dit maakte het voor hen gemakkelijker om Ahmadiyyat te accepteren. Ahmadiyyat kwam in zijn familie terecht via zijn oudste zoon Mohammed Bil Arbi, die MTA ontdekte terwijl hij een satellietkanaal afstemde. En Hazrat Khalifatul Masih IV zag. Na uitgebreid onderzoek, met name over de dood van Jezus, zwoer hij trouw tijdens de Jalsa Salana UK in 1995. Zijn vader zwoer zijn trouw ongeveer 20 jaar later, maar de zoon was hem vooraf gegaan. Al-Hajj Sahib reisde regelmatig tussen Frankrijk en Algerije. In 2017 viel de Algerijnse politie zijn huis binnen en arresteerde zijn kinderen omdat ze Ahmadis waren. Met enorme moed verklaarde hij zichzelf openlijk en zonder aarzeling tot Ahmadi toen de politie hem op het bureau ernaar vroeg. Hij verklaarde dat hij zich aan de wet hield, maar wanneer de autoriteiten dat toestonden, zijn huis het eerste Ahmadi-centrum zou worden, hij zei dit openlijk en moedig. Hij had een diepe liefde voor Khilafat en de Khalifa en was zeer gepassioneerd over het dienen van de gemeenschap. Zijn huis in Frankrijk diende jarenlang als locatie voor bijeenkomsten en het vrijdaggebed. Hij laat een 81-jarige vrouw en 8 kinderen achter. 7 van hen zijn Ahmadis, door de genade van Allah de Almachtige. Een van zijn zonen is secretaris tabligh en verantwoordelijk voor het Arabische bureau in Frankrijk. En ook zijn dochter zette zich actief in voor het geloof. Een Algerijnse Ahmadi schrijft dat hij een diephartig en genereus persoon was, die altijd dankbaarheid uitsprak aan Allah de Almachtige. Omdat hij de eer had gekregen de beloofde Messias ﷺ te erkennen en te accepteren. Hij zei dat zijn geloof en overtuiging sterker werden nadat hij de Messias van de tijd had aanvaard. De nationale Ansarullah-president van Algerije vermeldt. Dat Al-Hajj Sahib regelmatig zijn huis aanbood voor gemeenschapsevenementen en bijeenkomsten, waarbij hij een deel van zijn huis inrichtte als gebedscentrum. Een andere Algerijnse Ahmadi beschrijft zijn speciale band met Allah de Almachtige als een voorbeeld van rechtvaardigheid, altijd bereid om op tijd te bidden, het regelmatig verrichten van tahajjud-gebeden, zelfs tijdens een ernstige ziekte, en bidden met nederigheid en een sterke overtuiging. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en genade schenken en hem in rang verheffen. De volgende vermelding is die van Mohammed Ashraf Sahib uit Kotri, district Hyderabad, die onlangs op 70-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was de vader van Naveed Ashraf Sahib, een missionaris in Congo, die vanwege zijn verplichtingen niet bij de begrafenis van zijn vader aanwezig kon zijn. Ahmadiyyat kwam via zijn grootvader in de familie terecht.
Hazrat Noor Elahi Sahib, een metgezel van de beloofde Messias, alayhi salatu wassalam. sahabi Hazrat Masih Maud Islam के जरिए से अहमियत आई थी जो इनके दादा थे Naveed Ashraf Sahib, de missionaris die in Congo dient, schrijft dat zijn vader de liefde voor het geloof had geërfd van zijn voorouders. Hij was vroom, nobel, biddend en diep gehecht aan het kalifaat, actief ten dienste van de gemeenschap op verschillende manieren. Hij was buitengewoon hardwerkend en gastvrij. In 1992 had hij de eer een paar dagen gevangen te zitten vanwege zijn geloof. Hij reciteerde de Koran en las de geschriften van de beloofde Messias ﷺ en Khulafa met zoveel liefde en schoonheid dat luisteraars diep ontroerd raakten. Hij had een prachtige stem. Na zijn overlijden kwam zelfs een verwente tegenstander zijn condoléances betuigen ter erkenning van zijn uitzonderlijke en vrome karakter. Hij zei ook dat hij nog nooit iemand zoals hem had gezien. Tijdens de hevige oppositie in Kotri in 1992 nam hij het moedig op tegen tegenstanders van de gemeenschap voor zijn geloof. Slechts 1 dag voor zijn overlijden woonde hij een bijeenkomst van Amla bij en betaalde hij zijn chanda. Op de dag van zijn overlijden verrichtte hij de tahajjud-gebeden, reciteerde de heilige Koran, verrichtte hij het fajr-gebed en overleed rond 7:45. Shahbaz Ahmed Sahib, voormalig Qaid Hyderabad, beschrijft hem als zeer toegewijd, moedig en gepassioneerd over het prediken van de islam. Hij zegt verder dat de grootste kwaliteit die hij waarnam, was dat hij met zoveel regelmaat diensten aan de gemeenschap verrichtte, alsof het zijn persoonlijke alledaagse aangelegenheden waren. Op deze manier diende hij zijn geloof. Shahbaz Sahib herinnert zich een incident over het bedrijf waar Naveed Ashraf Sahib werkte. Op een gegeven moment escaleerde de tegenstand tegen de gemeenschap ernstig en geestelijken zetten het management onder druk om Ashraf Sahib te ontslaan. De algemeen directeur antwoordde: laat het feit buiten beschouwing dat hij een Ahmadi, Qadiani of Mirzai is. Geef mij 1 enkele reden of fout die zijn ontslag rechtvaardigt. Omdat de Molvi's geen enkele fout konden vinden, trokken ze zich terug en hij zette zijn werk voort. Hij laat zijn vrouw, 3 dochters, 4 zonen en verschillende kleinkinderen achter. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis schenken, hem genade tonen en zijn status verhogen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر